Goede God, schenk uw zegen aan dit bouwwerk. Geef dat de mensen die er naar kijken vervuld worden van liefde. En net als dit water, daardoor opnieuw groeikansen en levenskansen krijgen. Dat vragen wij u door Christus onze Heer. Amen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Maar liefst 30.000 sjen wie nodig voor de bouw van deze middeleeuwse kerk van Lego. De kerk is het hoogtepunt van een speciale Lego-uitstalling die deze week te zien is in het Modelspoormuseum in Snits. Naast de kerk is er onder oren merken en een gruttal voertuigen te zien. Maar het meeste werk zit duidelijk in het gebouw dat in totaal een uur ombouwd is. De pastoor zegen het dan ook met alle liefde in. Ja, we hebben in Sneekkerk een prachtige kerk. En er binnen een heleboel mensen die binnen nog nooit in geweest. Ja, vorig jaar mijn Koningsdag, toen weer het slecht waar. En er kwamen helemaal mensen binnen en zeiden, wat hebben we hier toch een mooie kerk, hè? Nou ja, dat zeggen ze. En ze nemen er al weer even wat van mij, denk ik dan. Nou ja, als dat dan al de gedachte is die hier ik achter zit, nou dan vind ik het al prachtig.